Dames en heren, we praten met Angelic del Castilho. Ze is voorzitter van de politieke organisatie DEA91. En we willen toch even graag haar mening aanhoren over het feit dat bijna alle burgers in ons land het hebben over de dure en hoge prijzen voor de eerste levensbehoeften. Angelic, hoe kijk jij ernaar? Ja, het ontgaat mij ook niet en mijn portemonnee natuurlijk ook niet. Het is werkelijk heel zorgwekkend. Maar weet je, wanneer we klagen, dan moeten we ook begrijpen waarom dat zo is. En het is zo omdat het grootste deel van de zaken die we kopen zijn importproducten. En dat is allemaal afhankelijk van die koers van die dollar. En we weten dat die koers vrij hoog al is op dit moment. Dus dat heeft allemaal effect op de prijs. Er moeten ook invoerrechten, et cetera, op betaald worden. De winst moet erop gezet worden. En dan krijg je een product dat steeds duurder wordt, omdat wij die dollarkoers niet in de hand hebben op dit moment. Dat is de oorzaak ervan. Maar het is voor een regering, voor elke regering, heel zorgwekkend. Ook, omdat we ook weten dat ten gevolge van stijging van levensbehoeften er vaker in de wereld, ook in ons land, opstanden zijn, onrust onder de samenleving ontstaat. We kennen ook onze eigen demonstraties nog toen, geen brood, geen school. Wanneer zaken te duur worden, dan merk je dat ook de handel erop inspeelt. Bepaalde dingen worden dan niet meer geïmporteerd als ze niet meer verkopen. Wat we ook zien is dat het gaat ten koste van de kwaliteit. Want zowel de consument, de burger die gaat inkopen, kijkt nu eerder naar de prijs dan naar de kwaliteit. Wat ook weer een zorgpunt is voor de volksgezondheid natuurlijk. Ja, okay. Dus er zijn een aantal belangrijke aspecten, Faried, die zorgwekkend zijn. Ja, maar nu wordt ook beweerd dat los van het feit dat wij een dollarafhankelijke economie hebben, wordt ook beweerd dat de internationale prijzen van die producten ook zijn gestegen buiten onze grenzen. Dus men beweert dat de prijzen buiten zijn gestegen en plus hebben we nog dat dollarcomponent probleem. Is dat volgens jou correct dat de prijzen internationaal zijn gestegen? Of moet die overheid dan niet zeggen van als jullie beweren dat het buiten is gestegen, moet ik dan niet weer een controle daarop gaan doen of het op waarheid berust? Nou, ik heb net een rapport van de FAO doorgenomen en ook zij constateren dus dat wereldwijd de prijzen van levensbehoeften en vooral de basisbehoeften gestegen zijn. Prijzen van rijst, bonen, olie zijn wereldwijd gestegen en dat niet alleen ten gevolge van de economische bewegingen in de wereld, maar ook ten gevolge van de COVID-situatie, de COVID-pandemie die door de hele wereld gaat, zijn de prijzen ernstiger dan voorheen gestegen wereldwijd. En in ontwikkelingslanden is daar nog meer last van te ondervinden, omdat veel ontwikkelingslanden heel wat importproducten gebruiken. De ontwikkelde landen hebben er soms minder last van, omdat zij hun landbouw subsidiëren, een aantal van ze zwaar subsidiëren. En het zijn hun eigen producten die op de plank komen. Maar bij ons en een aantal landen zoals ons in Afrika en Azië voelt men het heel zwaar in de portemonnee. Ja, maar als de bevolking nu luistert naar deze economische uiteenzettingen en wat er in de wereld gebeurt en waarvan wij afhankelijk zijn en niet van afhankelijk zijn, dan boeit dat hun hoogwaarschijnlijk helemaal niet, want hun leven wordt met het verhaal er niet beter van. Die bevolking gaat er overigens uit van kijk, dan moet er wel wat gebeuren, dat het wel interessant wordt voor mij en dat het me gaat boeien. Want wat is zo gebleken, dat is jou algemeen bekend, dat de mensen hun lonen niet gelijk zijn toegenomen met de stijgingen van prijzen nationaal en internationaal. Dus daarom boeit deze verhalen hun niet. Wat zou er moeten gebeuren dat het wel interessant wordt voor de burger om naar dit soort economische wetmatigheden die op waarheid berusten, dat ze er werkelijk in gaan geloven? Nou, ik denk dat wat nodig is voor de burger is ten eerste dat het besef te komen, net wat je zegt, dat dit de feiten zijn. En dan is het nodig dat de burger ten eerste betere keuzes gaat maken bij het inkomen voor zover dat mogelijk is. Maar vanuit de regering is het noodzakelijk dat zij programma's vormgeven die de zwaksten in de samenleving ondersteuning geven. Ik denk aan programma's zoals die Bolsa Familia in Brazilië. Wij zijn meer voorstander daarvan dat mensen, dat gezinnen financieel worden bijgestaan op basis van bepaalde criteria, transparant overigens, in plaats van allerlei pakketten, zodat mensen nog steeds vrij zijn om in te kopen wat ze willen. Dat de regering, want dat is de moeilijke keus waar ook centrale banken en regeringen voor staan op dit moment. Wat doe je? Laat je het over aan de markt? Of ga je de prijzen
kunstmatig in de hand houden of ga je, weet je, die inflatie door laten stijgen. Dus er moet een keuze gemaakt worden om te zorgen dat die samenleving van ons gezond blijft. Want daar gaat het om, we moeten gezond blijven. Wanneer het betekent dat je nu niet elke dag meer een stuk kip op je bord kan zetten, dan moet je wel die eiwitten naar binnen krijgen. En ik vind dus dat er ook meer voorlichting naar de samenleving moet komen. Niet alleen vanuit de overheid, ook vanuit maatschappelijke groeperingen en buurtverenigingen, over hoe we voldoen aan die voedselpyramide. Want dat is wat belangrijk is voor een burger, om gezond te blijven. Dat je kinderen kunnen blijven leren op school en niet ten gevolge van vitaminegebrek of voedingsgebrek niet mee kunnen op school. Ja. Dat we op de scholen misschien overweer gaan tot wat wij voorheen ook hadden toen ik naar school ging, waren de schooltuinen. Dat kan voorzien in, want ons fruit is ontzettend belangrijk. En Surinaams fruit zelf op de markt, laat me dat ook eerlijk zeggen, is vaak ook heel duur. Maar dat we zorgen dat de kinderen in ieder geval die fruitvoorziening vanuit hun eigen tuin op school kunnen krijgen. Dat zijn zaken die van belang zijn. Wanneer de burger deze feiten tot zich neemt, dan is het belangrijk dat de burger overgaat samen met de regering tot actie om te zorgen dat we als burgers gezond blijven. Ja, dus waarop bij jou neerkomt dat die overheid zo spoedig als mogelijk een soort sociaal vangnet in place moet krijgen om de minder draagkrachtigen te ondersteunen. Je gaf daarnet ook aan dat we gezond voedsel moeten nuttigen. Maar we weten ook dat gezond voedsel 10 keren duurder is dan ongezond voedsel. Dus waarom, als de mensen nu al in principe, dus aanhalings- en sluittekens, reeds voor ongezond voedsel bijna niet kunnen betalen, hoe gaan ze voor gezond voedsel betalen? Bij wijze van spreken, een burger kost relatief veel goedkoper, dan gezond eten. Dus wat denk je dat die burger gaat kopen als hij geen geld heeft in zijn zak? En dat is precies waar ik het over heb net. Daarom geef ik aan van gezond voedsel hebben we de garantie op wanneer het uit onze eigen tuin komt. Dus wat we kunnen doen, wat ik voorstel dat we doen, is dat we in de scholen, behalve dat we naar onze burgers vanaf jongs af weer affiniteit met de agrarische productie, want onze eigen productie gaat daar oplossing in moeten bieden op termijn, maar dat we onze jongeren alvast op school weer leren om die schooltuin aan te leggen. En daaruit komt er een bijdrage. Het gaat niet alles voorzien, 100% niet, Farid, maar het gaat wel een bijdrage leveren dat de voeding die men naar binnen krijgt gezonder is. Want je hebt helemaal gelijk. Ik heb een boodschappenlijstje uit de supermarkt laten halen en als ik naar de prijzen kijk, weet je, een ei is al 4 gulden. Als één ei 4 SRD is, dan weten we hoe duur het is voor een moeder met 4 kinderen om elk kind een ei te geven om de ene dag of 2 keer in de week, zoals dat nodig is. Dus we gaan moeten werken dat naar vervanging vanuit onze eigen tuin zoveel mogelijk, aanvulling. En daarbij gaan we in de supermarkt beetje consequenter moeten zijn met wat we wel of niet kopen. Het is moeilijk, Farid. Er is geen toverformule voor om in één keer te zeggen, ja, de mensen gaan kunnen leven zoals we gewend waren. Wat we op ons afzien komen, niet alleen ten gevolge van COVID en de wereldsituatie, maar ook onze eigen situatie hier met het grote schuldenproblematiek en het tekort aan instroom van deviezen, want dat is het. We ontvangen te weinig deviezen om onze levensstandaard vast te houden zoals die is. Moeten we op al die vlakken gaan werken. Dus de oplossing is niet daar dat mensen zich kunnen vasthouden aan hoe ze gewend waren. We gaan allemaal stappen terug moeten doen. En dan is daarom ook mijn oproep naar de regering steeds. Dat die regering daarin voorop loopt. In het versoberen van onze levensstijl. Maar nogthans vast zoveel mogelijk vasthouden dat we wel de minimale gezondheid handhaven. Angelic del Castilho, voorzitter van DA91. Mag je dank zeggen voor deze bijdrage.